Ja, het is een tijdje stil geweest. Sorry daarvoor voor al die recensies. Maar ja, vakantie niet helemaal lekker. Maar ik ga het goed maken. Want de productie schroeven we op. Maar er komen ook zoveel goede cd's uit de laatste tijd. Anouk. Dit is de nieuwe cd van Anouk. To Get Her Together. Deze dame heeft een productiedrang. Dat is ongelooflijk. Want de vorige cd, nou, dat is volgens mij nog geen 2 jaar geleden. En alweer is het gewoon raak. Maar ja, er gebeurt ook zoveel in de leven. Ze kan ook over zoveel schrijven. Bijvoorbeeld de relatie. Gaat niet helemaal lekker met unorthodox. Nou, schrijven daar toch een liedje over. En ook die tekst is niet mals. Down and Dirty, eerste single. I know you've been lying, boy. Leugenaar. Every single word you say is the way your lips when you're getting down and dirty, baby. Spook. You ask me how I know and what's time for you to go. Cause you should've known better before you were kicking, getting down and dirty, baby. Dat zal je maar gezegd worden. Oh. Bal spelen. Je hebt me belazen. Nee, Anouk is inderdaad geen katje om zonder handschoenen aan te pakken, want daar heeft hij wel een probleem mee. De hele cd staat nou ja, ongeveer wel vol met de breuk tussen Anouk en unorthodox, de rapper. Het verhaal is wel bekend volgens mij. Hè? Uiteindelijk kwam Anouk erachter dat hij met nou, volgens mij wel 8 vrouwen in het bed was gedoken, inclusief de nanny, de oppas van de kinderen. Ja, dat is niet zo slim. Zeker niet bij Anouk. Er staan ook gewoon liedjes over andere relaties nog op hoor. En het is wel wat ritmisch zoals je hoort. Een beetje, ja, toch die beats van unorthodox misschien overgenomen, de rapper. Maar de oude echte Anouk ballads, die staan er ook op. Gewoon de mee zwierende, ja, bals. Morning to thoughts of you, my heavy heart. Can't find my way around. Het gaat weer over dat het niet is gelukt met de relatie. En eigenlijk is ze beter alleen af. Better off alone. Het koortje is meer dan ooit aanwezig en dat koortje dat verbaast me dan toch altijd. Want grote namen, Jenny Lane, maar vooral ook Treintje Oosterhuis, zingen gewoon in het achtergrondkoortje. Ja, dat regelt Anouk dan weer. Hè. Ik zei het al, het album swingt en dat doen we hier ook. Op Killer Bee. I don't want no trouble, baby. Moeder van 4 kinderen en dan toch zo productief. Ja, Anouk die doet het gewoon allemaal. En ze schijnt ook nog bezig te zijn met een ander meisje, een artiest. Waarvan zij dan liedjes maakt en ook geloof produceert. Dat komt later deze zomer uit. En dan wil ze volgens mij ook nog voor het eind van het jaar nog een album uitbrengen. Dat lag al op de plank. Maar ja, dit relatiebreukje kwam er even tussendoor. Dan, even een stukje dan. Dan het nummer, hè. Let op. Hè. Even goed luisteren. Let op. Ik zeg nog niks. You took my love and broke it. Torn it and provoked it as I trusted. Herken je het al? Luister goed. Your charming little ways and all those lies of praise. What have you done? What have you done? Je herkent het, hè? En het is al lang verleden tijd. Het is onderweg van Abel, hoor je het? After I unfolded your mistakes, in that pretty evil face. Het is natuurlijk bizar. Anouk, de rockchick, die dan ja, toch ook wel het vaak verguisde onderweg van Abel gaat gebruiken als melodie voor een liedje. Maar ik vind het wel ontzettend stoer. En ja, zij wil hiermee...
Joris Razenberg, de schrijver van Abel, een eerbewijs. En zij vindt dit een van de mooiste Nederlandstalige nummers. En terecht volgens mij. En daarom moest het maar eens een keer gewoon in het Engels een vervolg krijgen. Mooiste nummer van het album. Nog een stukje, hè, album. Hè? Abel. Het is, ik zeg al, het mooiste liedje. Alleen daarom moet je het al kopen. Maar verder, ja, Anouk slaat wederom de plank raak, vind ik. Relatie, ellende en liefdesverdriet is kennelijk toch het beste recept om hele mooie albums te maken. Anouk, Together Together. Don't be calling me.